Pa-análisis y opinión. Entrevista ko. Pa-informar din tu tópico. Entrevista ko. Objetividad, danos misión y nos visión. Entrevista ko. Política, farándula, actualidad. Entrevista ko. Una nueva confianza. Senhor, boa noite. Feliz noite para o monitor aqui na Holanda. Feliz dia para estar aí na Corsou. Welkom se conosco aqui na plataforma de entrevista. Nós também temos para bundir aqui a conferência de prensa do governo holandês. Nós também apresentamos essa aqui. Assim, vamos prosseguir o acontecimento aqui na Holanda. Kiko, tá a decisão do governo holandês, nesse caso aqui para próximo dia relacionado com a medida de Covid. Me está guardando sinal 30. Assim que sinal, assim que arranca sali. Oh, não arranca sali gaba. Me está vai eu aí. Me vai curar assim aqui. Oké. Hier vanavond voor het eerst met Ernst Kuipers. Weer eens informeren. Dit is ook een spannend moment vanwege Omicron. Met ruim 200.000 nieuwe besmettingen per week. Een onverwacht waar Ernst Kuipers zometeen meer over zal zeggen. Naast die werkelijkheid van hoge besmettingscijfers is er ook de maatschappelijke werkelijkheid. De werkelijkheid waarin mensen zich steeds meer afvragen: hoe lang nog, in vredesnaam? Van alle kanten neemt de druk toe om maatregelen los te laten. En dat is eigenlijk ook heel begrijpelijk. Er ligt nu een advies van het Outbreak Management Team dat ruimte biedt voor een paar belangrijke versoepelingen meteen vanaf morgen. Maar er zijn grote onzekerheden en daarom kan niet alles tegelijk open. En ik hoop dat daar begrip voor is. Zoals iedereen natuurlijk ook begrip heeft voor de ongelooflijk grote teleurstelling van de sectoren die nog niet open gaan. De horeca, de evenementensector en de culturele sector. Ik snap heel goed dat het compleet oneerlijk voelt na al die lange maanden van sluiting en na al die moeite om veilig open te kunnen. Maar de optelsom van alle contacten in de samenleving bepaalt het risico en daarom kan simpelweg niet alles tegelijk. Natuurlijk lopen de steunpakketten voor deze sectoren dit hele eerste kwartaal door. Maar nu de crisis zo lang duurt, hebben veel bedrijven ook andere problemen, vooral in het MKB. En ook daar gaan we heel goed naar kijken. Op dinsdag 25 januari is er een nieuw weegmoment. Dus al heel snel, in de hoop dat er dan meer kan. En dan kijken we eerst naar de horeca, de musea, de bioscopen en de theaters. Maar dat moeten we echt op dat moment bekijken. Dus dat is nog niet nu zeker dat het kan. En ik realiseer me, dat neemt dus ook de pijn vandaag niet weg. En dan de versoepelingen. Om te beginnen voor het mbo, het hbo en de universiteiten. Die kunnen weer les live geven en ook college. Waarmee dus het hele onderwijs weer open is. En dat is heel belangrijk. Want we weten dat vooral jongeren mentaal in de problemen komen door alle beperkingen. Vanaf het mbo geldt voorlopig nog wel een maximale groepsgrootte van 75 mensen per ruimte. En het dringende advies 2 keer per week een zelftest te doen. Daarnaast wordt de mondkapjesplicht in verschillende onderwijssituaties uitgebreid. 2. De sport. Vanaf morgen is daar weer veel meer ruimte voor. Binnen en buiten. Op elk moment van de dag. Inclusief onderlinge wedstrijden binnen de eigen club. Met als 2 belangrijkste voorwaarden. Voorlopig nog zonder publiek. En bij binnensport is vanaf 18 jaar de QR-code, dus het CTB, het corona-toegangsbewijs, verplicht. 3. De winkels. Die kunnen vanaf morgen open tot 5 uur 's middags. En de supermarkten en andere zogeheten essentiële winkels tot 8 uur 's avonds, net zoals nu. Wel onder de voorwaarde dat iedereen een mondkapje draagt, 1,5 meter afstand houdt en dat er maximaal 1 klant per 5 vierkante meter binnen is. 4. De contactberoepen.
Dus bijvoorbeeld de kappers, nagelstilisten, sekswerkers en de schoonheidssalons. Ook die kunnen vanaf morgen weer klanten ontvangen tot 5 uur 's middags. Maar ook hier bijna overal een mondkapjesplicht. 5. Kunst- en cultuurbeoefening voor amateurs is vanaf morgen weer toegestaan. Net als in de sport, niet met publiek, maar je kunt dus wel gewoon lessen volgen of oefenen met je bandje. En tot slot, 6. Goed nieuws voor ons allemaal. Want vanaf morgen is het advies voor de maximale groepsgrootte buiten 4 mensen. En voor thuisbezoek geldt hetzelfde advies van 4 mensen. Dus ontvang thuis per dag maximaal 4 gasten vanaf 13 jaar. Waarbij natuurlijk geldt, houd 1,5 meter afstand, was je handen, ventileer en doe een zelftest. Voor alle details verwijs ik graag naar rijksoverheid.nl. Daar leest u wat u als ondernemer, als klant, als sporter, als visite of in welke andere rol dan ook moet doen. Of het beste kunt doen. Met als belangrijkste leidraad, volg de regels zo goed mogelijk op. Gebruik gewoon je gezonde verstand. En vooral, geef elkaar letterlijk en figuurlijk de ruimte. Dank. Goedenavond. Na 2 jaar zijn we in een nieuwe fase van de pandemie beland. Corona gaat niet meer weg. We moeten leren leven met dit virus. Maar dat virus, dat verandert wel steeds. De Omicron-variant verspreidt zich sneller. In de afgelopen 2 weken is het aantal besmettingen pijlsnel gestegen. Tot een ongekende hoogte. Ondanks de lockdown. En dat raakt heel erg veel mensen. Omdat ze zelf besmet zijn of omdat ze direct in contact zijn geweest met iemand die corona heeft. Elke dag meer dan 30.000 besmettingen, meer dan 200.000 in een week. En vaak mensen met een huisgenoot of een gezin, die dan ook in quarantaine moeten. Dat telt op tot honderdduizenden mensen die thuis zitten. Dat kan de maatschappij ontwrichten. We zien dat laatste al gebeuren in landen als Frankrijk, het Verenigd Koninkrijk en de Verenigde Staten. Daar zijn nog veel meer besmettingen dan hier. Uit diezelfde landen komt naar voren dat je meestal minder ziek wordt van Omicron. Maar als het aantal mensen wat besmet raakt tegelijkertijd zo groot is, dan zijn er toch veel mensen die zorg nodig hebben. Bij ons is het op dit moment nog niet zo erg als in de genoemde landen. Maar ook hier merken we het effect van Omicron. Kijk maar om je heen. We kennen allemaal wel mensen die thuis in quarantaine zitten. Veel kinderen zitten thuis vanwege te veel besmette klasgenoten. Leraren zitten in quarantaine. Sommige hulpdiensten hebben moeite om roosters gevuld te krijgen vanwege uitval van personeel. En in de zorg is 1 op de 10 zorgmedewerkers zit thuis. Daarmee staan belangrijke voorzieningen onder druk. En toch zetten we een stap om de maatschappij te openen. We nemen daarmee een weloverwogen risico, simpelweg omdat het moet. We moeten bewegen om gezond te blijven. Onze jongeren hebben het nodig om elkaar op school te zien en samen les te krijgen. Ze zijn extra kwetsbaar. 2 op de 3 jongeren voelt zich momenteel eenzaam. Lockdowns wegen voor iedereen heel zwaar. Alles nog langer dicht houden beschadigt onze gezondheid ook. Tegelijkertijd weten we dat we door deze versoepelingen nog meer besmettingen gaan krijgen. En meer besmettingen betekent meer uitval van mensen. Willen we de maatschappij draaiende houden, dan moeten we de verspreiding van het virus op een andere manier blijven afremmen. Daarom willen we het gebruik van medische mondmaskers aanmoedigen. We droegen ze al in publieke binnenruimtes. Draag ze ook buiten als het druk is op straat en afstand houden echt niet gaat. Draag ze op het werk als je geen afstand kunt houden of wanneer je je verplaatst. Draag ze als je binnen gaat sporten, overal, behalve op het moment dat je daadwerkelijk aan het sporten bent.
En in het mbo en het hoger onderwijs vragen we iedereen om altijd en overal een mondmasker te dragen. Dat is met de huidige besmettingscijfers echt verstandig. Het helpt ook als mensen hun boostprik halen. En dat maken we graag zo gemakkelijk mogelijk. U kunt nu op heel veel plekken in Nederland gewoon binnenlopen voor zo'n prik zonder een afspraak. De helft van de mensen die daarvoor in aanmerking komen, heeft dat al gedaan. Van de 60-plussers zelfs bijna 90%. En die prik is echt belangrijk, omdat hij de kans op infectie vermindert en ervoor zorgt dat je minder ziek wordt als je besmet raakt. Zoals ik al zei, kunnen meer besmettingen en meer quarantaines de maatschappij platleggen. Iedereen die geïnfecteerd raakt, moet altijd in isolatie. Dat blijft zo. Wanneer je in nauw contact bent geweest met iemand die besmet is, moet je in quarantaine. Maar dit geldt niet meer voor mensen die kort geleden zijn hersteld van corona en voor degenen die minimaal een week geleden hun boostprik hebben gehad. Medische mondmaskers, boosten en een veranderde quarantaineplicht helpen om de maatschappij zoveel mogelijk open te houden. En ook dat, en de minister-president verwees er al naar, is terug te lezen op rijksoverheid.nl. Tot slot, ik zei al dat we moeten leren leven met het virus. En dus hebben we een lange termijn perspectief nodig. Dit is een gezamenlijk probleem wat we gezamenlijk moeten oplossen. Niet alleen in Den Haag, niet alleen in het onderwijs, niet alleen in de zorg, maar als maatschappij. Met het bedrijfsleven, de horeca, de cultuur, de sport. Samen met alle partijen zoeken naar de beste manier om de maatschappij verder te openen en open te houden. Dank u wel. NOS. Meneer Rutte, u zegt het voelt compleet oneerlijk. Nou, voor de horeca en voor de cultuursector voelt het ook compleet oneerlijk. Zeker omdat in de omliggende landen de horeca gewoon open is. Waarom is Nederland zo streng? Wat je ziet op dit moment is dat ook met het pakket wat we hier doen, het aantal besmettingen per dag, wat nu vandaag 35.000 was, kan oplopen ernst tot misschien wel 75.000, 80.000 per dag. Het pakket wat we nu doen. Dus dat gaat nog maal. Als je de musea zo open doet, nu al, leidt dat tot verplaatsingen, ook buiten de eigen regio. Dus we hebben die keus moeten maken. Zou je dat nu allemaal doen, dan zou het aantal besmettingen echt te veel oplopen. En we willen nu eerst zien wat de effecten zijn. En ook wat we aan nadere informatie krijgen over wat er in het buitenland gebeurt. Maar dat zegt u eigenlijk al vele weken. Van we moeten nog afwachten hoe het Omicron nou is voor 60-plussers. Of het ook gaat leiden tot ziekenhuisopname. Maar als we kijken naar de cijfers in de ziekenhuizen, dan valt het heel erg mee. En in andere landen is het toch niet anders? Dat is toch dezelfde ziekte? Nee, maar daar geldt wel dat je moet realiseren dat op dit moment de ziekte zich nog in belangrijke mate verspreidt. Ook in Nederland onder het jongere deel van de populatie. Die komen sowieso minder in het ziekenhuis. We weten nog niet precies wat de verhouding is. We weten wel dat Omicron minder leidt tot ziekenhuisopnames en waarschijnlijk ook tot kortere ziekenhuisopnames. Maar wat het precies is, weten we nog niet. Je weet ook niet precies wat er gebeurt als het verder door de generaties gaat lopen. En dat dreigt natuurlijk altijd. Dat zie je ook in andere landen al gebeuren. Dus dat vraagt behoedzaamheid. En wat we nu doen, is een hele grote stap zetten. Daarmee nemen we echt een risico. We nemen echt een grote stap. Ik denk een verantwoord risico. We gaan de komende 10 dagen precies bekijken. Wat kunnen we verder leren uit het buitenland? Wat leren we ook verder uit in Nederland? Wat we eigenlijk al, laten we zeggen, zo vanaf de kerst, ook de opening van het basis- en voortgezet onderwijs, wat we daaruit kunnen afleiden. Ook wat gebeurt er in de ziekenhuizen. En dan hopen we over een dag of 10 verder te kunnen gaan. Weten het echt nog niet zeker. Ik bedoel er geen harde uitspraken over. We hopen het. En dan geldt natuurlijk dat inderdaad horeca en ook de cultuursector en de evenementensector, als het enigszins kan, prioriteit hebben. De burgemeesters die maken zich ook zorgen over de horeca, want zij moeten dat allemaal gaan handhaven. Ze zeggen het is helemaal niet goed te handhaven als er geen perspectief is voor de horeca. En die gemeenten die moeten dat handhaven, maar ze kunnen het zelf ook helemaal niet uitleggen, omdat ze het zelf ook niet logisch vinden.
Snap ik. Wat kunt u naar die burgemeesters doen? 2 dingen. Ten eerste uitleggen waarom de horeca nu niet kan. En dat heeft te maken dat met deze besmettingscijfers, en nogmaals, ook met dit pakket loopt dat op tot richting de 80.000 per dag is de verwachting. Dus dat zijn enorme extra oplopen. En we willen eerst precies zien wat zijn de verhoudingen tussen het aantal besmettingen en wat er precies gebeurt in de ziekenhuizen. Daar moeten we meer informatie over krijgen de komende dagen. Als het dan mee zou vallen, dan heeft het ons betreft dus de horeca en de cultuursector en de evenementensector prioriteit bij de volgende stap. We kunnen die belofte nu niet doen. Er zijn in het Veiligheidsberaad goede afspraken gemaakt over de handhaving. Maar uiteindelijk geldt natuurlijk altijd dat naleving uw en mijn verplichting is. En natuurlijk van de ondernemers. Dat ook de controle daar plaatsvindt en de handhaving het sluitstuk is. Maar de burgemeesters zijn verstandig in Nederland. Er mag natuurlijk altijd gedemonstreerd worden, maar dat mag niet leiden tot een soort semi-openstelling. Meneer Kuipers, Tot slot. het lijkt een beetje willekeurig dat je bijvoorbeeld wel naar de kapper kunt, maar niet naar een museum. En waarom mag je dan wel naar een snoepwinkel en niet naar de horeca? Hoe maakt u die keuze? Ja, die keuze leidt in iedere césuur die je maakt, en we hebben daar de afgelopen dagen ook uitgebreid over gediscussieerd, iedere deze keuze leidt tot punten waar het schuurt. En u geeft er zo een aantal voorbeelden voor. Wat we doen met dit pakket al is, en ik liet al iets zien van de oploop van de besmettingen zelfs onder de huidige lockdown. Een steil omhooglopende curve tot aantallen van meer dan 30.000 per dag, meer dan 200.000 per week. En we verwachten dat terwijl dit zo steil omhoog gaat als we versoepelen, dat nog verder accelereert. De aantallen waar het OMT mee rekent, is al een aantal keren genoemd. Moet u zich voorstellen, we kijken nu echt tegen aantallen van 35.000 en daar schrikken we van. Het zal dus waarschijnlijk nog veel verder omhoog gaan. En dan betekent het dat je toch op bepaalde momenten gewoon nee moet zeggen, maar wel met de blik van laten we nou op zo kort mogelijke termijn blijven kijken en naar het buitenland en naar de ontwikkelingen hier, waaronder de druk op de zorg, zoals je dat noemt, om te kijken wat er op enig moment mogelijk is of gedaan moet worden. Maar u Dat wijst zou dus in het ook op de risico's. U zegt het is een weloverwogen risico. Welk risico neemt u dan nu? Nou, het risico wat we nemen om te beginnen, en daarom benoemde ik dat al een aantal keren, is dat er dusdanig veel mensen uitvallen, alleen al door directe besmetting en zelfs bij aangepaste quarantaineregels, dat dit echt leidt tot ontwrichting en uitval van relevante onderdelen van onze maatschappij. En de voorbeelden, die zijn er al en die zien we in het buitenland ook. En als ik één vergelijking mag maken, wij zitten nu op ongeveer ruim 30.000, vandaag 35.000 besmettingen per dag. Als je in een naburige situatie kijkt, zoals de situatie in Parijs, dan zou naar rato van Nederland, heeft men in Parijs op dit moment een aantal van ongeveer 175.000 besmettingen per dag. En dan betekent dat de hele maatschappij zo geraakt wordt dat de voorbeelden die u nu noemt, die eventueel graag nu al open zouden willen, dan direct weer dichtgaan omdat ze het personeel niet meer hebben. Maar kan dat gebeuren, dat u volgende week zegt, gaat u toch maar weer dicht, winkels? Nou, dat hopen we niet. Maar dat vraagt dan, bij dit pakket, wat OMT ook doorgereikt heeft, vraagt dat echt om naleving. Want anders dan zullen we straks ongetwijfeld zien dat het zo ver omhoog gaat dat we weer zaken terug moeten draaien. En dat wil echt niemand. RTL aansluitend SBS. U had het net over de toenemende aantal besmettingen, meneer Rutte. En u had het ook over de maatschappelijke werkelijkheid die er ook is. Ja. Betekent dat eigenlijk dat u die versoepelingen die u nu heeft aangekondigd liever niet had gedaan nog? Nee, dat betekent het niet. Het Outbreak Management Team adviseert ook heel duidelijk om een pakket als dit te doen. Het is niet exact wat ze adviseren, maar grofweg eigenlijk wel wat het OMT adviseert. Vervolgens wat je altijd doet is ook in gesprek gaan met maatschappelijke sectoren, met burgemeesters, het Veiligheidsberaad. Dat heeft er bijvoorbeeld toe geleid dat waar we aanvankelijk op de lijn zaten winkelen op afspraak, dat we dat op afspraak loslaten. Omdat dat waarschijnlijk weinig toevoegt aan minder verplaatsingen en wel weer een extra controle vraagt bij de gemeente. Dus die zeiden, zou dat eraf kunnen? We hebben naar gekeken en gezegd, nou dat is een aanvaardbaar risico om extra te nemen. Maar nogmaals, het is een heel verschil of je naar een winkel gaat en daar even binnen bent op 1,5 meter. Of helaas in de horeca, waar je natuurlijk langer binnen bent. Grotere risico's op intensiever contact. En hetzelfde geldt natuurlijk voor een bioscoop. En daarom dat we daarvan gezegd hebben, we moeten eerst even heel precies nog kijken hoe die verhoudingen zich ontwikkelen tussen besmettingen en ziekenhuizen. Hoe denkt u dat het zal gaan? Want na vorige lockdowns hebben we ook gezien dat winkelstraten ook weer vol liepen met massa's mensen. Waarbij centra van grote steden moesten worden afgesloten.
Bent u daar nou ook bang voor? Daar geldt ook een bijzondere verantwoordelijkheid voor de burgemeesters. En die kennen ze ook. En dat kunnen ze ook. Ze hebben daar veel ervaring mee om heel goed te kijken naar crowdmanagement. In slecht Nederlands. Dus naar het voorkomen van grote oplopen in de Koopgoot of in de Spuistraat in Den Haag of in de Kalverstraat in Amsterdam. Maar hetzelfde geldt natuurlijk voor de binnensteden van onze steden en dorpen. Dat kunnen de burgemeesters goed. Daar komt bij dat we ook zeggen, zorg ervoor dat als je op een plek bent waar het drukker wordt, dat je ook je mondkapje opzet. Maar de burgemeesters zullen daar natuurlijk ook op letten. En meneer Kuipers, uw voorganger was een fervent voorstander van het 2G-beleid. Dan kun je veel meer versoepelen, kun je eigenlijk alles weer openstellen. Wat vindt u? Ja, we zetten nu de Want coronatoegangsbewijs. dat is dat nu niet, wat we nu hebben. Nee, dat is nu niet. Eerst hebben we de coronatoegangsbewijzen. Bij de huidige versoepeling zetten we met nadruk in bij de sport. Om de doodeenvoudige reden dat het bij de meeste sporten niet mogelijk is om 1,5 meter afstand te houden, et cetera. En ook in de setting van waar de afstand korter is, ook geen mondkapje te gebruiken. We zetten het nog niet in op andere onderdelen. Er zijn wel 3 wetsvoorstellen in december naar de Kamer gegaan voor bredere inzet, waar nodig, van de coronatoegangsbewijzen, zowel in de horeca, in de sport, in de werksituatie en in het onderwijs. Wij krijgen, en ik verwacht dat eigenlijk volgende week, krijg ik het resultaat van een modellering en onderzoek van de TU Delft, wat specifiek kijkt naar de mogelijke impact van die coronatoegangsbewijzen bij de Omicron-variant. En dat zal zeker een onderwerp van gesprek zijn daarna met de Tweede Kamer. Maar waarom duurt het steeds zo lang? Want in ons omringende landen gebeurt het al en daar functioneert het. Ja, voor nu is dit het onderwerp van gesprek. En zetten we het dus in bij de sport. En zetten we wel, en dat is ook een verwijzing naar wat u wel in het buitenland kent, naar een bredere inzet van de medische mondmaskers. SBS. Meneer Kuipers, er is deze week echt iets veranderd in de samenleving. Heeft u dat ook gemerkt? Zeker. We merken heel breed het geluid dat het moeilijk vol te houden is. En ik heb niet voor niks even een plaatje laten zien ook van alleen al de impact hier gemeten in termen van eenzaamheid onder jongeren, de impact op jongeren. Ik doe ook vooral op ondernemers die zeggen, ja, we accepteren het niet meer. Burgemeesters die zeggen, we gaan niet handhaven. Wat doet u als er meer horecazaken dit weekend open zullen gaan? Ja, daar heeft de minister-president al iets over gezegd. Laat ik er alleen aan toevoegen en dan even vanuit het medische perspectief. Ik heb iets geschetst van waar we nu al rekening mee moeten houden. Eerst waar we nu staan en waar we rekening mee moeten houden wat er in de komende periode zal gebeuren met het aantal besmettingen. Ja. Het gaat sowieso al gebeuren bij dit pakket. En op het moment dat er een slechte naleving is van dit pakket, dan moeten we echt rekening mee houden dat het nog veel harder gaat. En ik noemde enkele situaties in het buitenland. En dan ben je gewoon in de situatie dat je sommige dingen weer terugdraait. Wat vindt u ervan dat mensen in opstand komen? Ik snap dat. Kijk, die lockdown, en ik heb dat benoemd ook, die lockdown raakt ons echt allemaal. Iedereen. Het raakt u, het raakt mij, het raakt iedere Nederlander. En tegelijkertijd willen we in een stabiele beeld komen waarbij zaken die je eenmaal open doet, ook niet weer terugdraait. Meneer Rutte, dit moet voor u ook een nieuw moment zijn deze week. Het nieuws dat er veel ondernemers hun zaken opengooien en dat die burgemeesters zeggen, we gaan niet handhaven. Is het kabinet het gezag verloren in de samenleving? Nou, volgens mij, de burgemeesters in Nederland gaan daar verstandig mee om, is mijn beeld. Ook de afspraken in het Veiligheidsberaad zijn strak gemaakt. U heeft ook Hubert Bruls erover gehoord, daar was ik ook heel blij mee. Wat je ziet is dat natuurlijk het demonstratierecht ook geldt voor sectoren als de horeca. En ik kan me best voorstellen dat de burgemeesters kijken wat kun je daar dan even toestaan. Maar dat is wel met de nadruk onder even. Dus als ze een paar uur open willen om te laten zien wij demonstreren, dan is het aan de burgemeester om daarmee om te gaan. Maar de burgemeesters hebben ook gezegd dat is het dan ook. Want uiteindelijk kan het niet zo zijn dat die horeca structureel open zal gaan. Bent u het met me eens dat u zoveel tegenstanders nog niet eerder heeft meegemaakt? Nou, ik voel geen tegenstanders. Ik voel met de hele samenleving ook zelf ben ik er ook helemaal klaar mee. U bent er klaar mee. Ernst Kuipers is er klaar mee. We zijn er allemaal klaar mee. Maar we weten ook dat als we nu zouden doen wat sommigen hadden gesuggereerd, gaat terug naar de situatie van voor, 18 december. Dus voor die vorige persconferentie vlak voor kerst. Zou je dat nu doen, dus naar dat pakket wat we toen hadden, dan loop je het risico dat de zaak volledig over de schoenen kan stromen in de ziekenhuizen. En we willen eerst heel precies kijken hoe het zit. Want we hebben ook die bredere verantwoordelijkheid. Proportioneel, dat we moeten kijken wat betekent dat voor de zorg, dat die beschikbaar blijft voor mensen die het nodig hebben. En dat niet iemand die
bij het ziekenhuis komt en onmiddellijk geholpen moet worden afgewezen. Ook die verantwoordelijkheid hebben we en die voelt, dat weet ik, ook de hele samenleving. Er zijn ook een hoop burgemeesters die zeggen, ja, dit weekend gaan wij niet handhaven. Hoe gaat u daarmee om? Nogmaals, er is heel goed overleg geweest in het Veiligheidsraad. Ik vertrouw op onze burgemeesters. Er is ook demonstratierecht. En nogmaals, dat ze af en toe even ruimte laten voor het ventiel van de demonstratie. Dat is echt aan de burgemeester zelf om daarmee om te gaan. Maar ook zij voelen aan, dat weet ik van ze, dat het niet zo kan zijn dat dat een structureel karakter krijgt. ANP, aansluitend FD en dan Telegraaf. Ja, u heeft net weer een nieuwe set maatregelen aangekondigd. Hè? Het lijkt redelijk wat op wat we eerder gezien hebben, maar er zijn ook weer een hoop dingen nieuw. Het wordt onderhand wel lastig om te onthouden wat nou precies de regels zijn. En wat je wel en niet mag doen. De mondkapjes is nu weer anders, de quarantaineregels zijn anders. Hoe is daar een lijn in te brengen? Het lastige is natuurlijk dat je iedere keer te maken hebt ook met nieuwe wetenschappelijke inzichten. Bijvoorbeeld als het gaat om het mondkapje, daar zie je gewoon steeds voortschrijdend inzicht. Dat is de ellende van een pandemie bestrijden met z'n allen. Dat ook de wetenschap op een gegeven moment weer nieuwe inzichten krijgt. Dus je ziet nu 2 dingen vandaag. Los van wat kan er weer ruimer. Helaas niet alles. Is 1 op het mondkapje dat we echt zeggen, we zetten daar het been verder bij. Trekken we verder bij. Dus ook op drukke plekken. En in dat onderwijs vanaf het mbo ook als je zit. Helaas. Maar dat is echt nodig. Anders kan dat niet open op deze schaal. En bij quarantaine, u heeft Ernst Kuipers gehoord. Ook daar juist daar een zekere mate van versoepeling. Mits geboosterd en mits het doorgemaakt. Om te voorkomen dat daar anders hele sectoren uitvallen. En dat is iedere keer weer heel precies bijsturen. En dan is het onze taak om dat zo goed mogelijk met u te delen. Maar er is helaas niet een spoorboekje wat klaar lag van tevoren. Dat blijft natuurlijk de ellende. Nou, geen spoorboekje, maar wel een routekaart, toch? Zeker. En als je nu ziet wat wij doen in deze stappen, dan is dat more or less in lijn met de stappen 1 en 2 van de routekaart. We doen een aantal dingen uit de eerste stap. Grotendeels uit de eerste stap en een paar dingen uit de tweede stap, maar niet de hele tweede stap. Dat gaat nog niet. Meneer Kuipers, wat zou er gebeuren als alle mensen die niet geboosterd zijn het coronavirus te krijgen de komende tijd? Als dat gebeurt, dan leidt dat tot grote aantallen mensen die dusdanig ziek worden dat ze ook hulp nodig hebben. En dat kan hulp zijn eerst van de huisarts, dat kan zijn van de wijkzorg, dat kan zijn zieken, dat kan zijn zuurstof thuis. En dat kan ook zijn een bezoek aan een spoedeisende hulp en eventuele opname. Ik heb in de afgelopen dagen contact gehad met verschillende collega's in andere Europese landen, onder andere Frankrijk, Engeland, waar die aantallen zo hoog zijn. En dan is dat ook het geluid wat je hoort. Dat bij hoge besmettingsaantallen er wel degelijk nog steeds veel mensen in het ziekenhuis komen of op een andere manier zorg nodig hebben. En het is qua aantal dan per 1000 of per 10.000 besmettingen minder hoog dan in het verleden. Doordat de variant anders is en we natuurlijk nu ook een andere vaccinatiestatus. Maar als het aantal besmettingen een veelvoud is, en u kunt zich nog herinneren, in het verleden keken we op van 5.000, 10.000 besmettingen in Nederland. Nu kijken we dagenlang al, een week lang al aan tegen meer dan 30.000 per dag en heel snel stijgend. Dan gaan we nog hoger. En hetzelfde in dingen. Als ik de situatie mag zeggen, even van de input van mijn Parijse collega. Die vertelde, begin december hadden we in heel Parijs ruim 10 miljoen mensen, 7.000 besmettingen per dag. Nu hebben we er in Parijs 100.000 per dag. Het 14-voudige. Ja, en dan is de kans, blijkt op ziekenhuisopname wel iets lager, maar niet 14 keer zo laag. Nee. Maar zou dat dan wel betekenen dat we op enig moment eigenlijk van het coronavirus af zijn? Nee, ik ben bang dat we van het coronavirus ondertussen niet meer afkomen. En als je even terugkijkt in de afgelopen 2 jaar, dan is het eerste, er komt een nieuw virus. En half heb je de eerste aandacht van, dit is korte tijd en misschien zijn we er daarna wel vanaf. Toen kwam het vaccin en was de gedachte, nou als we eenmaal gevaccineerd zijn, dan is waarschijnlijk het probleem over. En wat we nu ondertussen weten is, het is variant op variant. Waarvoor het zelfs bij gelegenheid weer nodig is om een boostvaccinatie te geven. Dus ik alleen even iets benoem over die impact van die boostvaccinatie en waarom die toch zo relevant is. Is dat we mede op basis nu van data uit het buitenland weten dat bij een reguliere vaccinatie, de eerste 2 prikken, er een bescherming is tegen ziekenhuisopname bij Omicron, maar in de orde van 50%. En dat na een boost dat toch weer naar meer dan 80% bescherming omhoog gaat. En dat is heel relevant. Dus dan ben ik heel erg blij met de huidige status van de boostcampagne. Ik ben nog meer blij ook dat tenminste 90% van de 60-plus het al gehad heeft. Maar ik wil echt heel graag het resterende deel adviseren om dat te halen. Het kan ook snel.
Er zijn nu gewoon echt plekken vrij. Je kunt op allerlei plekken gewoon terecht, prikken zonder afspraak. En als je die boost een week achter de rug hebt, dan ben je ook dusdanig beschermd dat ook voor jou de quarantaineregels aangepast kunnen worden. En dat is een belangrijk voordeel. Maar tegelijk neemt die bescherming ook weer af Ja. na verloop van tijd. Ja. Het OMT heeft het een keer over een week of 10 gehad, dat normaal is. Ja. De allereerste ouderen die geprikt zijn, dat is al bijna 10 weken geleden. 8 geloof ik. Gaat dat nog een probleem worden de komende tijd? Dat kan, dat hangt af van hoe lang dit verder duurt. Dus eerst is het echt gericht op de boost aanbieden aan iedereen die daarvoor in aanmerking komt en het nu nog niet gehad heeft. Dat zijn de mensen die gevaccineerd zijn, maar nu nog niet een boost. Maar wat we wel moeten doen, en dat is onderdeel van dat wat langere termijnbeleid, is gewoon echt ons voorbereiden op als de situatie verandert, een nieuwe variant of nieuwe druk, afname van de effectiviteit van de boost, zijn we dan in staat om op relatief korte termijn opnieuw een boostcampagne te starten. Het is niet iets wat we nu plannen voor hebben. Het is niet iets waar we van zeggen, oh dat weten we al, dat we dat dan en dan moeten gaan doen. Maar als we ondertussen de ervaring van de afgelopen jaren leren, dan moeten we echt reëel rekening mee houden dat het op enig moment weer moet. En dat zou ook dit jaar al kunnen zijn. Maar niet over een paar weken al. Nee. Financieel Dagblad, aansluitend Telegraaf en dan Nieuwsuur. Meneer Rutte, u zei dat u begrip had voor de zorgen van met name MKB'ers. Ja. En dat u daar nog meer naar zou kijken. Wat voor maatregelen heeft u, of hulpmaatregelen heeft u extra voor hen in petto? Daar kijken we op dit moment naar, ook samen met de sectoren. Wat je ziet is natuurlijk dat op zichzelf de regelingen, de NOW en TVL, de bekende regelingen, die zijn omvattend en die werken ook. Maar het duurt nu zo lang dat door die lengte ook de diepte van de ellende bij die bedrijven natuurlijk steeds dieper gaat. En dat raakt op een gegeven moment ook aan allerlei andere vraagstukken van die bedrijfsvoering. En ik kan nu nog niet precies zeggen wat daaruit gaat komen. Die gesprekken hebben we. Die voeren de trojka-ministers, dus Nicky Adriaansens en Karin van Gennep en Sigrid Kaag en natuurlijk ook Marnix van Rij, de staatssecretaris van Financiën, van de Belastingdienst en Fiscaliteit. Dus die kijken op dit moment ook met die sector, ook overigens samen met Carola Schouten, die weer gaat over het hele vraagstuk armoedebestrijding, ja. Ja. Maar wanneer kunnen we dan iets verwachten? Wanneer komt er Ik hoop zo snel mogelijk. Ik kan dat nu nog niet helemaal zeggen, maar dat hopen we zo snel mogelijk. En in ieder geval geldt nu dat de maatregelen doorlopen. Dus de NOW en de TVL, al die pakketten gaan door. Maar we kijken dus even heel precies nu, wat is door die langdurigheid ook het effect op die bedrijven. Ja, want ze teren steeds verder in op hun eigen reserves. En sommigen hebben geen reserves over. Daar spelen verschillende vraagstukken, ook bij verschillende sectoren, bij verschillende bedrijven. Dus daar zijn we heel precies aan het kijken. Maar juist ook door de lengte van de crisis begin je daar natuurlijk nu situaties te zien die ook door de bestaande steunpakketten waarschijnlijk niet in voldoende mate worden afgedekt. En dan even een vraag voor meneer Kuipers. U zegt wij moeten leren leven met de crisis, met het virus. Ja. En maar hoe moet ik dat voor me zien? Want wij hebben dus, Omicron is meer besmettelijk, maar wat minder ziekmakend dan een eerdere. Kunnen we verwachten dat een volgende variant juist weer meer besmettelijk is en minder ziekmakend? Of kunnen we dat niet zo Nee, dat weten we niet zeker, maar dat kan. Hè. De één varianten die minder besmettelijk zijn of zich minder snel verspreiden, zullen niet snel overnemen van een heel snel verspreiden. Maar de nieuwe varianten kan, en er kunnen ook weer varianten komen die meer ziekmakend zijn. Dat kan. Wat u zich daarmee moet voorstellen, is dat als het niet weggaat, als er gewoon het virus bij ons blijft en dus ook telkens weer kan terugkeren, dan betekent dat ook dat er een vraag is aan alle verschillende partijen in de maatschappij. En ik noemde er al een aantal, het onderwijs, het bedrijfsleven, de sportwereld, etc. Om na te denken over hoe we onszelf zo inrichten dat je transmissie van een virus en daarmee ook enkel en alleen al uitval van je eigen personeel of je eigen sportbeoefenaars, etc. zo gering mogelijk maakt. En dan moeten we zien wat de toekomst precies brengt in termen van ziekmakendheid. Wordt dit uiteindelijk iets à la een influenzavirus? Het komt, het seizoengebonden. Maar de meeste mensen worden er niet heel ziek van, behalve een enkele en met name mensen die zeer kwetsbaar zijn. Of raakt het toch veel grotere groepen in ernstige mate. En dat is wat we in de afgelopen periode gezien hebben. Dan gaan we ook een afweging maken, gaan we ook even een afweging maken van ja, hoeveel
hoeveel doden willen we accepteren en hoeveel beknottingen willen we accepteren? Of gaat het zo extreem worden, dat soort afwegingen? U ziet in feite al dat we bij de huidige ontwikkeling van besmettingen durven, en ik noemde dat een weloverwogen risico, om desalniettemin bepaalde versoepelingen toe te brengen, dat we accepteren dat het aantal patiënten wat in de komende periode vanwege COVID hulp nodig heeft van de huisartsen of van anderen, dat we dat accepteren omdat we vinden in de afweging dat dat opweegt tegen de impact en de effect van die versoepelingen, bijvoorbeeld in het onderwijs. Hè. Ik liet niet voor niks even een beeld zien van wat er op dit moment onder de jeugd speelt. Ik heb zelf 4 zoons in de leeftijd van 21 tot 25. Je merkt dat gewoon. Dat heeft een enorme impact en ik denk dat velen van u dat in uw omgeving kennen. Daar moeten we iets aan doen, maar dan accepteer je wat. Het lastig is dat we echt voorop willen stellen, dat is gewoon een belangrijke maatschappelijke verworvenheid in Nederland, is dat toegang tot zorg wanneer je dat nodig hebt echt heel relevant is. En dat hebben we in de afgelopen 2 jaar steeds mee geworsteld om te zorgen dat op het moment dat dat nodig is, dat je die toegang ook hebt. Telegraaf. Meneer Rutte, ik wil graag even terug naar het moment vlak voor kerst dat u hier die lockdown aankondigde. Dat was een lockdown uit de voorzorg, tijd te kopen en ook omdat we niet precies wisten wat die Omicron-variant zou doen. Toen werd er eigenlijk dezelfde vraag gesteld als hier nu vanavond van ja, maar die andere landen dan, die buurlanden dan, die hebben geen lockdown. U zei toen, ja, die zullen wel volgen met maatregelen. Dat is allemaal niet gebeurd. Hoe verklaart u dat? Ook daar gebeuren natuurlijk dingen. Het is niet zo dat er helemaal niets gebeurt. Ik was gisteren in Berlijn en ik had van de week ook overleg met Hendrik Wust, collega van Noord-Rijn-Westfalen. Ook daar gebeuren natuurlijk dingen. Het is waar dat die niet zo ver gaan als wij. Je ziet daar natuurlijk ook nu de situatie oplopen. Ook de druk in de gezondheidszorg oplopen. Dat verschilt overigens per land. In Nederland hadden wij natuurlijk te maken, ook in december, met een zeer hoog aantal mensen al in de ziekenhuizen. Ernst in zijn vorige rol als hoofd van het landelijk netwerk acute zorg heeft u daar regelmatig over bijgepraat. En misschien kan je dat nog een keer doen? Ja, nou, niet over die... Maar was het zo om een achterstand die we hadden in te lopen? Hebben we dan dingen daarvoor verkeerd gedaan? Of? Nee, we hebben dat, ongetwijfeld hebben we ook dingen verkeerd gedaan. Dat geldt altijd bij crisis als deze. Dat moet altijd uit de evaluaties blijken. Maar wat hier in het bijzonder speelde was de enorme druk op dat moment op de zorg. In combinatie, door Delta, in combinatie met het feit dat over Omicron nog weinig bekend was. En helaas, ook tot de dag van vandaag, is het noodzakelijk om, weliswaar niet in de heftigheid van 18 december, want ze kunnen nu een aantal dingen verruimen, maar nog steeds beperkingen op te leggen. Maar ik kan me nog herinneren, ja, Van Dissel stond hier, er werden modellen getoond. Bij voortzetting van de avondlockdown zouden er eind deze maand 6000 mensen op de IC liggen. Ja, wat is er dan misgegaan in die modellen? Nou, wat je ziet is dat, en dat zal ook blijken, denk ik, uit de stukken die nog aan de Kamer gaan, dat die modellen nog steeds serieuze stijging laten zien. Niet in die mate, want er is steeds meer bekend. Dat was ook ons probleem natuurlijk 18 december. Wat is de verhouding tussen het aantal besmettingen en wat dat betekent in de ziekenhuizen? Je ziet daar dat mensen wat korter in het ziekenhuis zijn en ook minder. Maar als het aantal besmettingen snel stijgt, en je praat hier dus over aantallen die zeer aanzienlijk zijn. Als je kijkt naar de omgeving van Parijs, het voorbeeld werd genoemd, de grotere Parijse regio. Als je dat omzet op de Nederlandse cijfers, dan praat je over de 170.000 besmettingen per dag. Je ziet daar ook de druk, daar natuurlijk op die gezondheidszorg enorm stijgen. Dus vanuit die gedachte moest dat gebeuren. En tot op de dag van vandaag is dat nodig. En kun je dus ook niet helemaal af van die maatregelen. Heb ik nog één vraag aan minister Kuipers. Die boostercampagne waar u het over heeft. Er kwam deze week ook een onderzoek naar buiten. Nog niet de helft van de mensen die volledig zijn gevaccineerd, dus je zou zeggen die zijn al bereid zich te laten vaccineren, heeft die extra prik ook gehaald. Wat is er nou misgegaan in die campagne om die mensen over te halen zich bij te laten prikken? Ja, als ik even de stand van vandaag geef, dan is 49,6% van de mensen die daarvoor in aanmerking komen, heeft die prik gehaald. Nog niet de helft dus? Ja, goed, dan zit op 0,4% eigenlijk de helft. Maar 49,6%. En zoals ik al aangaf, het resterende deel kan dat heel snel doen. Maar dat roepen we voor op. We zien op dit moment dat er echt slots open blijven. Vorige week werden er 1,8 miljoen mensen kregen een boostprik. Deze week eindig was dit tempo doorzet op 1,1 miljoen. Dus er blijven veel slots. Dus ja, als we via deze weg alleen al een oproep kunnen doen. En ik heb al iets gezegd over buitenlandse cijfers, over het belang van die boostprik. Op het voorkomen dat je zo ziek wordt dat je hulp nodig hebt. Dat is echt een groot effect.
Dus communiceren. En ik snap heel goed, het is heel begrijpelijk, mensen zijn gevaccineerd. Denken in eerste instantie van nou, daarmee ben ik dus klaar en nu ben ik beschermd. En wat we nu zien met de huidige variant en ook in de tijd, is dat dat helaas niet meer zo is. Dat je echt een boostprik nodig hebt om die bescherming weer op niveau te brengen. Dus blijven communiceren en daarmee ook dank voor uw vraag. Want dat geeft me ook de gelegenheid om er nog een keer op te antwoorden. Nieuwsuur, aansluitend Algemeen Dagblad. Meneer Rutte, nog even over de horeca en de culturele sector. Wat moet er gebeuren om deze sectoren weer open te stellen? Dan moeten wij nader bezien de komende dagen wat we uit de buitenlandse informatie halen. We moeten nader bekijken wat dat betekent ook voor de verhouding tussen het aantal besmettingen en wat er in de ziekenhuizen gebeurt. We willen natuurlijk ook weten wat gebeurt er in Nederland. We zullen nog niet over 10 dagen weten de effecten van de verruimingen die morgen ingaan, want dat duurt langer. Maar je hebt dan wel al een klein beetje het eerste inzicht wat gebeurt er met de verruiming uit het basis- en het voortgezet onderwijs. En die hele optelsom moet ertoe leiden dat er het vertrouwen is dat je de volgende stap kunt zetten. Op dit moment vinden we dat echt te risicovol, omdat de modelleringen nu laten zien dat als je het nu onmiddellijk zou doen, dat zou leiden tot potentieel onbeheersbare situaties. Dus we willen dat heel precies de komende dagen bekijken. Ja, maar er zijn wel berekeningen gedaan, ook over de besmettingen. Heeft u concrete aantallen in uw hoofd waarvan u denkt, op dat moment zou het veilig kunnen, zelfs met hoge besmettingen? Nee, omdat je dus nader informatie moet krijgen. Wat gebeurt er als het virus ook door de generaties gaat reizen? Het zit nu nog wat meer bij de jongere mensen, maar als het ook bij oudere generaties komt. Daar is natuurlijk een heel groot deel van geboosterd, gelukkig. Hè? Want 90% van de 60-plussers die gevaccineerd zijn, hebben ook een booster. Gelukkig hebben we ook in Nederland een relatief hoge vaccinatiegraad. Die ligt bijvoorbeeld weer een stuk boven de Duitsers, waar ik gisteren was. Die zitten nog begint nog met een 7. Hier zit op zo'n 85%. Die volledig gevaccineerd zijn. Maar nogmaals, bij die boosters zie je bij de 60-plus ook een behoorlijke uptake. Dus dat geeft je ook daar wel wat vertrouwen. Maar je moet dus precies weten, wat doet dat? En de informatie die we nu krijgen, uit Denemarken, uit Engeland, maar ook uit Frankrijk. En de nadere analyses daarvan, ook door het Outbreak Management Team, het RIVM, alle modellen. Daar willen we de komende dagen heel precies nader naar kijken. Om te zien of je daar verder in kunt gaan. Zou u wel opening aandurven als die besmettingen zo hoog zijn, zoals ze zijn voorberekend, die 80.000 per dag? Ik weet niet wat het doet dan voor IC. Dat weten we dus niet, omdat we die verhouding niet hebben. Dat is het probleem. Het probleem hier is dat we nog niet met harde zekerheid kunnen zeggen wat precies de correlatie is tussen het aantal besmettingen en wat het in de ziekenhuizen doet, omdat er ook die factor bij zit dat in veel van deze landen die besmettingen zich concentreren bij de jongere mensen. Tegelijkertijd, dat geeft je weer vertrouwen, is natuurlijk de booster bij de ouderen behoorlijk gezet. Maar niet alle ouderen zijn volledig gevaccineerd. Ook daar is nog een stuk wat gevaccineerd moet worden. Als je zegt 90% van de 60-plussers, is dat dus ook de 90% die überhaupt gevaccineerd is. Dus je hebt daar nog niet iedereen. Dus dat wil je precies bekijken. En dan zie je ook echt wel verschillen in de cijfers. Amerika heeft op dit moment ziekenhuisopnames vergelijkbaar met de eerste golf. Dus dat is echt te hoog voor Nederland. In Frankrijk zie je het ook behoorlijk hoog. Maar ja, in Engeland en Denemarken is het weer lager. Dus we willen heel precies kijken, wat kunnen we daaruit afleiden? Dus je kunt niet zeggen, dit is het aantal besmettingen. Het is wel zo, als het aantal besmettingen maar blijft oplopen, dat je risico's krijgt met de continuïteit in het openbaar vervoer, de politie, de brandweer, de ziekenhuizen, personeel. En vandaar dat we ook hebben gezegd, we moeten daar ook iets doen met die quarantaineregels. Ja, maar bent u dan niet bang dat het coronabeleid toch een soort van paniekvoetbal blijft? Nee, dat zou het zijn als we nu te veel doen en dat zouden moeten terugdraaien. Dus we proberen, wat Ernst Kuipers ook zegt, met acceptabel risico nemend. Dus we zeilen echt wel wat scherp aan de wind nu, maar we denken dat dit kan, dat dit een acceptabel risico is. Zetten we deze stap. Misschien als ik één aanvulling mag doen, en wat we aangeven, en Jaap van Dissel met zijn team doet dat ook, wij deden dat ook. Sommige buitenlandse landen, ik heb dat laten zien, lopen op ons voor. En wat die laten zien is dat bij hoge besmettingsaantallen nog steeds veel mensen zorg nodig hebben. Maar dat bijvoorbeeld bij 10.000 of 100.000 besmettingen lager is dan in het verleden. Dus dat betekent bij ons de vraag van met dit maatregelpakket, wat betekent het allereerst met betrekking tot het aantal besmettingen? En we hebben de getallen van het OMT wel genoemd. En wat we ook weten is dat in Nederland de besmettingen, en dan met name met de Omicron variant, zijn vanaf 29 december omhoog gegaan. Eerst langzaam en daarna heel snel. 29 december is ondertussen ruim 2 weken geleden. En we zien in de Nederlandse ziekenhuizen tot nu toe, tot en met vandaag, nog een daling. Terwijl normaal gesproken zie je zo'n 7 dagen nadat de besmettingen omhoog gaan, gaat in het verleden altijd de ziekenhuisbezetting ook omhoog.
Het is nog vroeg, want een groot aantal van de besmettingen in Nederland zit ook bij de mensen van 50 jaar en jonger. Daar is het aantal, de besmettingsratio is, voor afhankelijk van welke leeftijd je kijkt, een factor 3 of nog hoger dan onder de 50-plussers. Maar wat we denken, en echt op vertrouwen, is dat we, als we 10 dagen verder zijn, hebben we nog meer gegevens uit het buitenland. Dan blijven we nauw in contact. Maar weten we ondertussen ook meer van wat er dan in Nederland gebeurt. Gaat bij wijze van spreken vanaf morgen de druk op de zorg gestaag en daarna accelererend omhoog, dan is dat een belangrijke factor om mee te nemen. Blijft die naar verhouding eigenlijk laag, ja, dan hebben we meer ruimte, los van besmettingsaantallen en uitval door quarantaine, et cetera, om iets meer te doen. Meneer Kuipers, hadden we met 2G meer sectoren kunnen openen? 2G gaat in ieder geval op de lange termijn absoluut kunnen helpen bij het openen, sneller openen en langer open houden. Op dit moment hebben we die capaciteit, die mogelijkheid gewoon niet. En zoals ik al aangaf, er zijn 3 verschillende brieven in december naar de Kamer gegaan. We krijgen een onderzoek van de TU Delft en zullen op basis daarvan het gesprek voeren. Is dat ook voor u een belangrijke voorwaarde om de horeca en culturele sector open te gooien? Voor dit moment niet. Hè. Voor dit moment zoeken we echt naar andere wegen. En ik zei al van dat we gebruiken de corona-toegangsbewijs op dit moment om genoemde redenen alleen bij de sport en verder niet. Dus ook niet bij de detailhandel. Daar kiezen we voor 1,5 meter afstand en mondkapje. Maar laten we voor het langetermijnbeleid daar wel het gesprek over voeren. Dat moet. U ziet dat het in sommige andere landen gebruikt wordt. Gaat u haast maken met die 2G-wetgeving? Eerst maar eens even het resultaat hebben van de TU Delft. Dat krijgen we heel snel. Dat verwacht ik komende maandag. En dan het gesprek met de Tweede Kamer. Algemeen Dagblad, aansluitend nu.nl en Volkskrant. Meneer Kuipers, u had grote ambities om breder te kijken dan alleen het medisch perspectief. Ja. Het gekke is dat u eigenlijk smaller kijkt, want we horen het vandaag alleen maar over het aantal infecties wat de hele tijd dreigt. Maar we weten bijvoorbeeld niet eens wat het RIVM berekent voor de ziekenhuisbelasting. Is dat niet opmerkelijk dan? Nee. En wat u mij hebt horen zeggen is dat wij gewoon voor de lange termijn juist kijken en moeten kijken, samen met de sport en samen met de horeca en samen met veel partijen, naar wat er op elke plek mogelijk is om te zorgen dat infectieverspreiding zoveel mogelijk ingedampt wordt. En om even een ander perspectief, ook in mijn vorige rol is het ontzettend vaak, ik heb vaak geprobeerd om dat een beetje te corrigeren, maar dan was de standaardvraag over IC-bedden. Wat ik wil liet zien is, bij de huidige aantallen zit het probleem nu in Nederland niet op de IC-bedden. Dan zit het gewoon op uitval van mensen en quarantaine. Maar hier is het 2 jaar lang, voordat u hier was, is het wel gegaan over ziekenhuisbedden en IC-capaciteit. En vanavond horen wij geen enkel ziekenhuiscijfer. Dat wekt natuurlijk een beetje argwaan. Mensen willen graag weten, wat schetst het RIVM? Hoeveel ziekenhuisbedden kunnen er straks bezet raken als u verder versoepelt? Mensen snakken ernaar. Ja. Nou, daar kan ik wel iets over vertellen, maar op dit moment, de getallen zitten nog steeds in het hoofd. Dat gaat er nog niet uit, maar dat gaat straks wel opnemen. Maar op dit moment zitten we onder de 1300 COVID-patiënten in de ziekenhuizen, waarvan minder dan 350 op de IC. Dat zijn ten opzichte van de afgelopen maanden gewoon lage aantallen. En ook vandaag daalde het nog weer substantieel. En dat is in relatie tot... Nostro legge nanang per lo che si tratta e conferenza di prensa direttamente fuori da Haag, caminda cu a anunciar cambio de medida nang. Maar yango juske, ulanda da habri back, teko sin koja taglia in differenti sector, horeca lasti momento da che sarà, teatro, musea, eccetera, también da che sarà ainda, che men queda pendiente para el próximo desarrollo. Nos pode sintisiku Amendoa sintiku, maar credo dat in todo tipo de excusa, pakiko sí, of pakiko no, y nada de pakiko sí. Pero se de decisión, nos queda que nada que transmisión aquí, nos te vai call off para basic ya, que par de minutos nos stay back junto con el Felipe, líder of presidente do sindicato DUN, y también colega Henry Sen ya te acaba. Shonan tur te mas